is het al hier geweest? In Toulouse. We zijn eerst naar München teruggevlogen, dan München Toulouse, dan weer terug naar München en dan nog naar Amsterdam hier weer terug. Dit is Bob Numans van Vrouw Born. Bob is 20 en co-piloot bij de Citylines van de Lufthansa. Ik was de jongste piloot van Holland. 2 jaar geleden moette ik Bob Alres. Hij wie toen krekkleer maar zijn opleiding en verdiende de kost als privéchauffeur. Ik ben nu gewoon bezig met sollicitaties en eigenlijk vrijwel geen zicht op wanneer het zou lukken om een baan te krijgen. Maar zo'n maaien dit jaar vleent hij duidelijk heel Europa terug. Omdat Bob een soort onderwijs is en nog maar 1 keer in de maanden in Vrouw Born en 4 in hotels en in München wennet, ga ik met hem afpraten in zijn hotel in Zandvoort aan Zee. Dus is nou een soort in zulke soort hotels? Ja, eigenlijk alleen maar zulke soort hotels. Ja, dit zijn toch vrij luxe hotels. En dat is ook wel nodig. Ik bedoel, ik heb vannacht dan misschien nog 7 uurtjes, 6 uurtjes slaap. En het is toch wel fijn om in een fijn hotel te zijn waar ik lekker mijn bed in kan duiken. Dus morgen staat er ook weer een druk programma op de planning. Dan, nog niet zeker, maar waarschijnlijk Zurich en Genève. Nog heen en weer vliegen, dan moeten we 5 vluchten doen. Dan ben ik ook rond 11, 12 uur klaar. Tot morgen. Doei. Positive, you're up. Vorig jaar was hij eigenlijk al lid geweest van de 8 Miles High Club. Welke club wil je daar precies mee? Ik bedoel natuurlijk die club mensen die op 13 kilometer hichten in een vleentuig seks aan hebben. Ik heb zo'n idee wat je bedoelt, maar nee, daar ben ik niet van. Toen hij 15 was, maakte hij zijn eerste vluchtjes al in zijn eentje in het zweefvliegtuig. Ja. Dat vond je ook net eng? Ja, nou het was heel raar als je dan buiten rijdt in de auto en je ziet dan die zweefvliegtuigen boven daar bij Stiens. Nou, dan gaat je maag draait wel met het idee dat je zoon daarin zit, hoor. Ja. Gelukkig van Bob zijn mem in vleentuigjes Bob Bestiens vleent Bob al lang niet meer. Maar is het leven van een beroepspiloot op zo'n grut vleentuig nou echt zo spannend als je denkt zoen? Mensen denken altijd dat piloten als een soort van de wereld schudden, maar dat is juist vooral een heel soort vleemveld, nog net. Ja, nee, het is natuurlijk, als ik 4 vluchten op een dag doe, dan zie ik alleen maar de vliegvelden. Maar als ik bijvoorbeeld een overnachting heb, zoals hier in Amsterdam dan toevallig, ja, dan is het vaak, kan je ook wel wat doen. Het hangt er gewoon vanaf. We zijn gisteravond dan echt heel laat binnengekomen. Maar als we dan een keer of gewoon vroeg binnenkomen, dan kan je gewoon nog de stad even in. En dan kan je nog wat dingen gaan doen, dan kan je de stad ook nog wel bekijken. Maar ja, veel tijd heb je niet, dat is waar. Vlak voordat we met de taxi naar Schiphol zullen, zorg ik op mijn hotelkamer nog even het nijs. Goedemorgen. Duitse commando's hebben vanmorgen in Kuala 2 terrorismeverdachten uit een KLM-vliegtuig gehaald. Hier terug vreeg ik me al dat Bob een soort van angst had voor zulke soort dingen. Het lijkt haast mode om vliegtuigen te kapen. Ja, 1 op de hoeveel vluchten is het, zeg ik dan. Wat is de kans dat het gebeurt? Dit is 1 vlucht van hoeveel vluchten zijn er niet per dag op de hele wereld. Op dat punt natuurlijk, ik weet niet precies wat er gebeurd is. Maar je leeft dan mee, bijvoorbeeld het hele ongeluk met Spanair wat er gebeurd is. Daar leef je ook mee en daar natuurlijk doet het je wel wat. Dat doet je natuurlijk, ja, ik bedoel, het kan iedereen gebeuren, zulke ongelukken. Tijd voor een vriendinnetje had Bob net, maar onaandacht had hij in elk geval geen gebrek. Als piloot doet dat natuurlijk hartstikke goed bij de vrouwen, hè? Die vraag had ik al verwacht. Nou, dat zat er mee. Nee, dat niet anders dan toen nog. Ja, nou ja, je bent interessanter, maar ja. Is dat voor het geld of is dat voor het werk?
Ik zou liegen als ik zou zeggen dat het alleen voor het werk is. Ik bedoel, dat is natuurlijk altijd zo, maar met meer geld is interessanter. Maar het doet mij niet zoveel. Zo gevoelig ben ik daar niet voor. Tijdens zijn opleiding had Bob bewust gekozen om geen straaljagerpiloot te worden, omdat hem het werk als verkeersverlener leuker liep. Het is leuker dan verwacht, maar het is heel anders. Het is een vliegwereld, maar veel met echt vliegen heeft het niet te doen. Het is wat mij ook heel erg interesseert uiteindelijk. Het is leuk om te vliegen, maar voor de rest, ja, wat we doen, het opstijgen en het landen is gewoon de drukste fase. En daar vlieg je ook echt, maar voor de rest ben je bezig met problemen die er eventueel komen om te regelen. Passagiers die een boardingkaart niet hebben, eventueel passagiers die zelfs nu met Oktoberfeest ook dronken zijn, die er uitgezet moeten worden. Rustig. Warte mal. Kom gleich. 127 Lufthansa, Romeo Yankee, fijne dag nog. He made this decision really early to get a professional pilot, but nevertheless he works professionally. He's a friendly guy, and the work in the cockpit is very good. So there's no difference to all the pilots, or to co-pilots which have more experience. Maar was dit nou de rest van je leven Ground Blue? Ja, maar niet in hoeveelheid wat ik wil doen. Ik wil het altijd blijven doen, maar ja, ik wil ook meer. Ik bedoel, ik zie het niet zitten om 40 jaar van mijn leven alleen maar in een cockpit te zitten. Ik wil uiteindelijk ook andere dingen gaan doen. Ik heb ook nog met een studie thuis doen beginnen. Maar is het dan toch dat het toch een beetje iets invalt als je zist? Nee, überhaupt niet. Ik wil gewoon meer in het leven doen dan piloot zijn. 300. Het wereldje verhoort hij dat? Ja, maar niet op een slechte manier. Het is gewoon, ja, natuurlijk een vrij volwassen wereld voor mijn doen eigenlijk. Maar het zijn hele normale mensen. Ja, dat vind ik dat leuke eraan. Dat het niet is dat mensen zitten te pochen met het geld. En gewoon, ja, onderling gewoon dat het heel leuk is. 40, 30, 20, 10. Als ik U2 die wereld bel in de best dan, nog steeds bij de Lufthansa? Ja, daar plan ik wel op. Ik weet nooit wat er gebeurt, maar ik zie me hier zelf hier wel werken de komende jaren. Het bevalt hier prima, dus, en het is leuk werk. Na de vlucht naar München maakt de crew wisselen van vliegtuig om zo gauw mogelijk nog 4 van zulke soort vluchten te doen. Het gevoel. Er is een bepaald gevoel bij als ik vlieg. Ja, echt gelukkig maakt. Zo en ja, buiten vliegen om ook, het hele wereldje. Het is eigenlijk allesomvattend. Dus dat vind ik dus echt het mooie eraan.